Iedereen heeft zich de afgelopen tijd ongelooflijk hard ingezet. En dat is heel erg bijzonder. En dat doen we voor de stad. Heel lang al sms'ten wij met elkaar. Soms hele emotionele, hele gepassioneerde sms'en van de zijde van Erik. U kent hem allemaal. Hij is een voortreffelijke wethouder geweest, 8 jaar lang. En eerder natuurlijk ook voor de stad gewerkt. Hij heeft heel veel succes gehad. En het is een echt heel fijn mens. Waar dan ook, maar blijf in ieder geval bij ons. Denkt u dat dat gaat gebeuren? Ik denk het wel, ja. Hem kennend, ja. Den Haag is voor mij zo verrekt te ver. Dat is geen optie. Nee, ik denk het niet. Heel veel dank. Ik ga Erik van den Burg als wethouder in ieder geval wel missen. Hij blijft natuurlijk gewoon in de raad, maar hij was denk ik voor Amsterdam een hele belangrijke en goede wethouder. Geen politieke kleur die de mijne is, maar iemand die het hart heel erg voor de stad had. Dus ik denk dat ook vandaag is er veel lof over hem gesproken, dat volledig terecht is. Ja. Gaat u de discussies ook niet stiekem missen? Ja, maar ik neem aan dat ik die discussies in de raad nog sterker met hem zal hebben. Want hij gaat mij nu ik wethouder ben, controleren. En volgens mij gaat het met die discussies wel goed komen. Erik houdt van sport. Erik houdt van de stad. Erik houdt van Ajax. Dit is namelijk voor jou. Zijn hart ligt echt bij jongeren en sport. En mensen die zorg behoeven. Hij woont ook toevallig hier dan vlak in de buurt. En de relatie met Amsterdam is echt verstevigd. En ik heb natuurlijk ook een beetje zorg nu die weg is. Iemand, ik noem het ook een duizendpoot, hè, als je ziet welke portefeuille hij allemaal had. Hij is wel moeilijk te vervangen. We gaan elkaar zeker nog zien. Dankjewel. Dat was fantastisch. Ik heb 8 fantastische jaren gehad. En mede dankzij de mensen die hier staan. Mensen die inmiddels alweer weg zijn. Maar heel veel mensen die bezig zijn elke dag met Amsterdam mooier maken. Nou, daar was dit een mooi bedank afscheidsfeestje voor. Zo naar Droomland, daar is steeds vrede, dus ga met mij mee. Amsterdam blijft mijn stad. Ik ga in de zomer nadenken wat ik ga doen met de rest van mijn leven. Maar altijd geredeneerd vanuit Amsterdam, mijn stad en de zorg als mijn passie. Ja, wat voor kansen u ook krijgt. Precies. En over de toekomst gesproken, misschien toekomstige carrière als zanger? Nou, dat moesten we maar niet doen. Ik ben nu alweer schor, dus dat schiet niet op. Ver vergrijzend, daar vrede. Zieke, gij kent geen pijn. Ik ga mijn rollen vinden, ik ga mijn wegen vinden. Ik ga kijken hoe ik me kan blijven inzetten voor de stad Amsterdam, de sport, de zorg, de dingen die ik belangrijk vind. Dank jullie wel.